Hallo, ik ben Vincent. Ik heb een achtergrond in de filosofie en de economie. En ik heb de laatste maanden stage gelopen bij Itinera. Ik heb onder supervisie van Joël van Kouter meegewerkt aan projecten rond armoedebeleid in België, sociale huisvesting en vroegtijdige schoolverlaters. Het centrale project waar ik heb meegewerkt was een project rond vroegtijdige schoolverlaters. We zijn daartoe gekomen naar aanleiding van enkele onderzoeksideeën. Die armoetekort, want het heeft getoond, armoetekort is een organisatie uit Antwerpen die zich bezighoudt met het bestrijden van de kansarmoede in Antwerpen en Vlaanderen. Nu, toen we keken naar die data rond vroegtijdige schoolverlaters, merkten we op dat er verschillende indicatoren gebruikt worden in België en in Vlaanderen en dat die indicatoren een radicaal ander beeld geven. Er is een belangrijk indicator op basis van administratieve gegevens en die geeft aan dat het aantal vroegtijdige schoolverlaters eigenlijk vrij constant is gebleven. Terwijl een andere indicator op basis van gegevens uit enquêtes lijkt aan te geven dat er een sterke daling is in het aantal vroegtijdige schoolverlaters. Het is natuurlijk belangrijk om te weten wat effectief het geval is en we hebben beargumenteerd dat we de indicator op basis van administratieve gegevens zouden moeten gebruiken, ook vooral in Franstalig België, waar veelal andere indicator gebruikt wordt. Er zijn verschillende redenen toe waar ik hier nu even niet op inga. Wat wel nog zeer interessant is om te vermelden, dat we buiten verschillende trends ook een ander feit naar buiten hebben gebracht, en dat is dat er een groeiende ongelijkheid is binnen de groep vroegtijdige schoolverlaters. Dat gezegd zijnde wil ik nog delen dat ik een heel aangename ervaring vond, dat ik een goede samenwerking had met mijn supervisor. Het was ook heel fijn in het algemeen om hier bij Itinera achter de schermen de werking van een denktank te kunnen zien, om bij de brainstorms bij te zijn, om de strategische, de onderzoeks, de communicatieoverwegingen van dichtbij te zien en om gewoon mee te kunnen discussiëren. Dus als je zelf geïnteresseerd bent om ervaring op te doen binnen zo'n toch wel unieke omgeving, kan ik zeker aanraden om thuis te lopen bij Itinero.